Hij blijft steken in dezelfde slechte gewoonten en kan geen positieve veranderingen aanbrengen in zijn leven. Hij blijft steken in dezelfde slechte gewoonten en kan geen positieve veranderingen aanbrengen in zijn leven. Dit grote nieuwsfeit heeft alle andere kleine zaken volledig overschaduwd. Dit grote nieuwsfeit heeft alle andere kleine zaken volledig overschaduwd. Het hoge gebouw overschaduwt de omliggende gebouwen. Het hoge gebouw overschaduwt de omliggende gebouwen. Een belofte in het voetbal wordt tegenwoordig al snel de nieuwe Messi genoemd. Een belofte in het voetbal wordt tegenwoordig al snel de nieuwe Messi genoemd. Een schitterende toekomst is voor hem weggelegd. Een schitterende toekomst is voor hem weggelegd. De filosoof stond op het plein om zijn nieuwe theorieën te verkondigen aan iedereen die luisteren wilde. De filosoof stond op het plein om zijn nieuwe theorieën te verkondigen aan iedereen die luisteren wilde. Een advocaat moet omgaan met een cliënt die leugens verkondigt. Een advocaat moet omgaan met een cliënt die leugens verkondigt. Nederlandse politici moeten zich inzetten om het vertrouwen van het volk te herwinnen en te voorkomen dat ze worden gezien als politieke bonzen. Nederlandse politici moeten zich inzetten om het vertrouwen van het volk te herwinnen en te voorkomen dat ze worden gezien als politieke bonzen. Vanuit het gezichtspunt van de burger is dit een vervelende maatregel. Vanuit het gezichtspunt van de burger is dit een vervelende maatregel. Hij voelde een golf van blijdschap toen hij het goede nieuws hoorde. Hij voelde een golf van blijdschap toen hij het goede nieuws hoorde. In de jaren 50 was verzuiling een belangrijk kenmerk van de samenleving, katholieke lazen een katholieke krant en gingen naar een katholieke school. In de jaren 50 was verzuiling een belangrijk kenmerk van de samenleving, katholieke lazen een katholieke krant en gingen naar een katholieke school.